Ja, daar steekt nu onder... Carnaval is een traditie waar je als Limburger niet omheen komt. Muziek, verkleedpartijen en vooral veel gezelligheid. Voor velen is dit het feest van het jaar. Daarom neem ik een duik in deze wereld en ga ik op pad om te kijken wat carnaval nu echt betekent voor zoveel. En misschien begrijp ik het dan zelf ook nog wat beter. Daarom heb ik een afspraak gemaakt bij een carnavalsloods waar al maandenlang wordt gesleuteld aan wagens en aan carnaval zelf. Wat een grote wagens allemaal. Zo, zelfs in Italië. Allemaal interessant. Oh, kijk. Hoi. Welkom. Sam, hoe is het? Zo, goed. Ja, heel kort om de bocht gezegd. Wie bent u? Ik ben Jo Koch. Ik ben de voorzitter van Carnavalsvereniging van Albier. We zijn in 1989 opgericht op Heerle Heide. En sinds die tijd gaan we eigenlijk in optochten van Heerle, Heerle Heide en in Landgraaf gaan we mee. Dus dit is eigenlijk onze tractor hier, dit is een trekkend voertuig. En wij bouwen altijd alles mooi mee in. En dan komt deze wagen op tractor te hangen. Dus eigenlijk, dus dat wordt dan één geheel. En het thema dit jaar is verleefd op Bella Italia. Dus we hebben voor eigenlijk een pizzabakker staan, een Venetiaanse gondel, ijsjes, dat is Italiaans. Allemaal typische Italiaanse dingetjes. Ja, scootertjes, Venetiaanse maskers hebben we dan. Dat ding uit de toren van Pisa, dat gaat nog ronddraaien. Daarachter hebben we een pizza-oven, wordt dat eigenlijk. Die gaat dan, de schoorsteen gaat omhoog en omlaag. Daarboven staan een ober nog, er zijn nog schommeltjes hier. Vorig jaar hadden we dit kleurrijk steampunk. Hadden we. Het jaar daarvoor hadden we geklungel in de jungle. En het jaar daarvoor hadden we jubileum 3x11 en daar hadden we de vaste lovers gezet. Dus hadden we eigenlijk een hele grote krant gemaakt met allemaal hoogtepunten van ons 33-jarig bestaan daarin. En er was hier een grote krantenbezorger op met kranten zo. En de rest hebben we dan eigenlijk... Dus je hebt eigenlijk gewoon vrije keuze in wat het onderwerp van de wagen wordt. Je kunt meedoen aan het thema van dingen, maar omdat wij 3 optochten meelopen is het heel moeilijk om dan een thema te maken. Ik probeer meestal wel altijd de sloganzin, weet je, bij het inschrijven een beetje aan te passen. Kijk, wat in Heerle is nu verleefd. En op Heerle Hei hebben ze verslinger dan vastelovend. Dus we hebben dan op Heerle Hei hebben we dan gemaakt verslinger dan Bella Italia. Snap je? Dus dan maak ik gewoon de eerste lettertjes anders. Ik denk dat hier stond eerst niks, neem ik aan. Nee. Hoe begint zo'n proces eigenlijk? Nou, wij doen eigenlijk iemand na de carnaval, dan komen we met de hele groep bij elkaar. Dan gaan we het nieuwe motto bedenken voor het komend jaar. Dus daar wordt dan over gestemd door de leden, maar ieder lid maakt een eigen moodboardje of weet ik veel wat, of een PowerPoint maken ze. En dat kunnen ze dan presenteren. Ja, en de meeste stemmen, daar wordt dan het idee gemaakt. Ja, ik zie zo'n wagen en ik denk, ja, hier zit tijd in, hier zit moeite in. Wat is nou eigenlijk echt het moeilijkste van zo'n wagen in elkaar zetten? Het moeilijkste van de wagen is alle bewegende onderdelen. Kijk, dit is toevallig een schommel. Kijk, hier kunnen mensen in gaan zitten. Kijk, en dan kun je gaan schommelen. Dus dat heeft altijd een heel leuk effect. Maar dat is een simpele beweging. Kijk, dat is gewoon een buis met een stang erin, dat gaat vertellen. Maar kijk, bovenop staat een grote kop en die gaat draaien. En dan moet je weer een mechanisme voor bedenken. Dus hoe ga je dat doen? Tot dat fatsoenlijk blijft draaien allemaal. Hier, deze schoorsteen, die kan omhoog en omlaag. Er zit een liftsysteem in. Zo. Dus die gaat dan ook omhoog. Die pop wat daar voren op staat, die gaat ook naar voren en naar achter, maar dat gaat weer op lucht. Dus daar moet je ook een constructie van maken en dat moet ook weer sterk genoeg zijn, want zo'n pop weegt gauw tegen de 40, 50 kilo. Dus die moet je wel kunnen trekken natuurlijk, dus dat moet je allemaal gaan uitproberen. Maar die pop heb je nog niet in het begin. Dus je maakt eerst een frame en van dat frame ga je weer omheen bouwen met piepschuim en papier-maché. En sommige dingen worden van ijzer met papier-maché gemaakt. Dus eigenlijk is het een soort van groep 2 knutselen, maar dan voor professionals. Ja, dat is gewoon technisch Lego voor groot en klein is het. Want ons oudste lid is 76 en ons jongste lid is volgens mij 4 jaar. Zo, dus, bouwt hij dan ook mee aan de wagens? Nee, die bouwen nog niet mee aan de wagens. Dus die kleinste nog niet, maar de rest wel allemaal eigenlijk. Zo. Ja, dus allemaal heel mooi. Kijk, en die pizzaschijf, dat wordt een pizzaschijf, zeg maar, eigenlijk wat met een gezichtje erin. Maar ja, daar komen nog allemaal tomaatjes en alle ingrediënten wat op een pizza liggen, die komen dan ook op. En die gaat dan eigenlijk nog weer ronddraaien straks. Dus, en die zit aan de andere kant identito. Hieronder hebben we dan nog wat wijnvaatjes gemaakt. Dus, Eerlijk bedankt dat ik hier mag zijn en dat ik hier mag komen leren over de geschiedenis van carnaval. Ja. Ja, we staan hier nou in een kamer vol met geschiedenis en
carnaval heeft natuurlijk een hele rijke geschiedenis. En hoe is het eigenlijk allemaal door de jaren heen veranderd? Wat is er veranderd in de tradities? Wat is er veranderd in de manier van het feest vieren? Ja, hier zie je dus wel een verzameling geschiedenis van 88 jaar. Vroeger kreeg je, als je iets presteerde in het carnavalsfeest of carnavals, ja, het is eigenlijk een spel. Carnaval is een spel. Er wordt niet overal leuk gespeeld, maar het is een spel en overal spelen ze dat anders. Als je nou een slager, een liedje, een carnavalsliedje zong, of een buut hield, een tonprater, iemand die in de buurt staat en die gaat dan moppen vertellen, dat is een buutereender. Dan kreeg je dus geen geld, maar dan kreeg je een orde van de prins, de hoogheetprins. En nu is het zo dat er geen carnavalsfeest is zonder duizenden van die medailles of ordes. Vroeger werd je prins, ja, dan kwam je meestal uit een familie die een zaak hadden. Die ook dus iets konden uitgeven, want een prins, ja, dat is een voorbeeld voor de carnaval van dat jaar dat hij gekozen werd. En dan wilde hij dat honoreren met, ja, niet alleen die ordes, maar ook snoepjes uitgooien, weet je hoe dat gaat. Tegenwoordig wordt dat, wie beklopte, zijn ze daar aan het werken bovenop die wagen en dan maar gooien. Ik vind dat zelf overdreven. Maar ja, dat hoort bij de tradities van de carnavalsverenigingen op zich. Overal wordt dat zo gedaan. Carnaval vieren is eigenlijk de gek met jezelf houden. Eerst met jezelf en dan met anderen. Dat is het eigenlijk het idee van carnaval, van het spel. Het blijft een spel, maar het spel, vind ik, moet je goed vieren. Hey Sam, Hey, kijk eens wie ik hier bij me heb. wie zijn dit? Dit is de prinses Afroma zelf. Nou, wie bent u? Nou, ik ben prinses Kiki van DG de Geten van heel Leiden. En ja, prinses, wat komt u hier doen? Wij komen onze posters ophangen en proberen een handje te helpen met deze prachtige kunstwerken. Ja, het klinkt heel mooi. Er staat hier nog iemand anders naast me. Ik vraag ook even snel aan u. Wie bent u en wat komt u hier doen? Ja, eigenlijk hetzelfde als Kiki. Ik ben prins Rob Iertje van de carnavalsvereniging De Bokkeriers. Ja, we zijn uitgenodigd door de carnavalsvereniging van Albier om ons een avondje mee te verven met een wagen. Ik dacht dat toen u zei, ik ben hier hetzelfde als Kiki, ik dacht ook, bent u ook een prinses? Nee, dat is natuurlijk niet. Hè. Nee, maar dus ja, je kan eigenlijk kort zeggen dat ja, een van de wagens die hier dus staat, wordt voor jullie gebouwd. Ja, wordt gebouwd voor ook de optocht waar wij dus als prins en prinses in meetrekken. Dus de grote optocht van Groet-Genij. En daar gaat ook deze wagen in mee. En daar mogen wij een heel klein handje aan meehelpen vanavond. Ik ben vanmiddag bij een carnavalsmuseum geweest in Kerkrade. En daar heb ik heel veel geleerd over de geschiedenis van carnaval. En daar heb ik ook geleerd dat als je als prins en prinses niet getrouwd mag zijn, is dat een traditie die nog steeds leeft. Ja, bij de vereniging waar ik dan bij prinses ben, daar zijn die regels niet zo. Maar ik weet dat bij jullie, bij de Bokkeriers, is die regel wel dat je niet getrouwd mag zijn als je prins wil worden. Ja. Klopt, ja. Je moet vrijgezel zijn of je mag wel een vriendin hebben, maar je mag niet getrouwd zijn, klopt. Want als je getrouwd bent, word je koning dus. Ja. Word je geen prins? Nee. Nou, carnaval is natuurlijk nog even weg, maar is dit voor jullie al carnaval vieren? Dit is voor ons al carnaval vieren, ja. En waarom voelt dat dan zo voor jullie? Ja, dit is onze... Kijk, iemand anders zit bij een tennisclub en die gaat 2 keer in de week tennissen. Of bij de voetbalclub, die gaat 2 keer in de week voetballen en zondag is een wedstrijdje. Nou, wij gaan 2 avonden in de week hier naar de optochthal. Wij breken onze wagen af, bouwen onze nieuwe wagen. En dat is voor ons alweer carnaval. Dan begint het alweer langzaam te kriebelen. En hoe dichter het op de 11e van de 11e aangaat, dan zie je onze wagen ook steeds meer groeien. En op een gegeven moment staat er, ja, zoals nou staat er een heel groot resultaat.
Ik zeg, waar we ook echt trots op zijn. Ik zeg, want de afgelopen 3 jaar hebben we de 3 eerste prijzen gewonnen. Maar ook op Heerle Hei hebben we de eerste prijzen gewonnen. Dus in Heerle hebben we de wisseltrofee afgelopen jaar mogen houden. Kijk, dit is voor ons gewoon carnaval. Kijk, gewoon de aanloop daar naartoe. En dadelijk weet je, de feestavonden wat overal zijn. De prins uitroepen, de recepties, de herrensitzingen, de damessitzingen. Ja, dat is voor ons allemaal carnaval. Ja, in het begin van ons gesprek, toen we elkaar hebben kennis leren maken, heeft u gezegd dat u een van de oprichters bent hier. Wat doet u tijdens de optocht eigenlijk? Staat u ook op de wagen? Of nou, nee, onze groep loopt eigenlijk achter de wagen. En meestal zijn we met een paar mensen want je hebt begeleiders naast de wagen hoor. Dus ik loop meestal als begeleider ernaast. Maar we doen ook wisselen, dus het kan ook zijn dat ik achteraan Polonaise sta mee te hoppen met de rest van de vereniging. Het enige wat ik niet doe is tijdens de optocht bier drinken. Ik drink pas na de optocht als de wagen weer veilig terug is, dan drink ik pas een biertje. Ja, dus, nou, ik heb ook vanmiddag om advies gevraagd bij het Carnavalsmuseum in Kerkrade. En toen werd me simpelweg gezegd, carnaval moet niet alleen gevierd worden. Bent u het daarmee eens? Daar ben ik het helemaal eens. We hebben deze week hier in de optochthal komen de scholen van alle scholen van Heerle Heide en van Hoensbroek. Die komen door de dag op dinsdag, woensdag, donderdag en vrijdag op bezoek hier in de optochthal. Die kinderen die worden ontvangen door de stadsprinsen. Die krijgen een rondleiding door de optochthal. Die wordt verteld wat carnaval inhoudt, wat een prins zijn is. En de prins zal altijd zeggen, het mooiste van mijn hele seizoensperiode is natuurlijk de optocht. En ja, die wagens worden hier gemaakt en dat willen we de kinderen natuurlijk ook hier laten zien. Dus wij laten hier die kinderen ook een stukje piepschuim snijden, een beetje piepschuim raspen. We laten ze een klein beetje airbrushen tot ze de feeling krijgen. Kijk, want dat is toch de nieuwe generatie, wat dat van ons straks moet gaan overnemen. En die jeugd moet je ook zien te prikkelen dan. Nou, ik zou u heel erg willen bedanken voor deze hele leerzame ervaring. En is heel erg bedankt. Goed zo, veel succes ermee. Dankjewel. Dank je. Ik had nooit gedacht dat dit zo diep ging, dat er zoveel passie, motivatie en energie in wordt gestoken. Het gaat echt veel, veel verder dan alleen maar bier drinken op een feestje en een beetje alaaf roepen, zo gezegd. Er wordt echt moeite gestoken in zo'n wagen zoals dit. Er wordt tijd gespendeerd aan wagens. Er zitten blijkbaar hele mechanismes achter. Ik moet wel zeggen dat ik er nou veel meer respect voor heb dan voorheen. Dus dat vind ik wel heel erg interessant ook, automatisch.